met dit evenement. En wat er aan gaat komen, wat de wereld zal verrassen en op zijn kop gaat zetten. So I'm pretty amazed by Cassidy Barsdorf and her team, what they all brought together and what they actually have made for us to bring to the marketplace. Dus ik ben erg onder de indruk van wat Cassidy Barsdorf en haar team voor elkaar hebben gekregen en het werk wat ze verricht hebben om dit voor elkaar te krijgen. So in the second webinar, Tom Jackson, our Executive Director of Product Development and regulatory affairs, man, that's a long thing to have as a job. But anyway, he showed us how the skincare industry is actually working and what's wrong with it. Dus in het tweede webinar hebben we kunnen luisteren naar Tom Jackson, de Executive Director van Product Development en Regulatory Affairs. Wat een mond vol. Maar hij heeft ons verteld over de huidverzorgingsmarkt en wat er allemaal mis mee is. So in the third webinar, we showed you, and Tom also did this, how we gonna approach this market and how we gonna solve a lot of things which were not solved now. En in de derde webinar heeft Tom dus ook kunnen laten zien, hebben we samen dus gehad over een aantal van de dingen die wij nou gaan doen om die problemen op te lossen die nog niet opgelost waren. And also he underwrote our quest for quality and our quest for purity, so we will never use any harmful ingredients. Hij heeft daarbij ook weer herhaald onze zoektocht naar kwaliteit en pure producten zonder schadelijke stoffen daarin. And today I have the honor and pleasure to tell you in this last webinar how you can all benefit from this and make a little money out of this. En vandaag heb ik dus het privilege om jullie toe te spreken, om jullie een beetje te vertellen over hoe jullie hier gebruik van kunnen maken, wat jullie hier aan hebben en hoe jullie hier zelfs geld mee kunnen verdienen. I know it's a difficult subject because nobody wants to hear anything about money, but somebody has to do it. So they thought, John, probably you want to do this. Ik weet dat het een moeilijk onderwerp is, want niemand wil over geld praten, maar iemand moet het doen. Dus ze dachten, John, deze moet jij maar doen. So let me try to do this and let me try to summarize how I see the big picture of this. Dus laat ik dit proberen te doen en laat ik proberen samen te vatten hoe ik het beeld hiervan zie. So since ancient history, like the Greece Cleopatra and all those people who came after, all those Egyptians and the Romans and the Greeks and all those people, everybody is searching for the fountain of youth. Dus sinds het begin van geschiedenis, met Cleopatra en de Egyptenaren en de Romeinen en de Grieken enzovoort, is iedereen op zoek geweest naar de bron van jeugd, de fontein van jeugd. So I tell this, Stephen, not for American friends, but just for the Europeans, because we have a long history in this continent. En ik vertel dus niet voor onze Amerikaanse vrienden, maar voor onze Europese vrienden, want die hebben een grote geschiedenis in dit continent. So now the people in the United States can imagine how long we actually were searching for this fountain of youth. Dus nou kunnen de mensen in Amerika zich een beetje bedenken hoe lang we hier al naar op zoek zijn. And guess what? Ariix found it. En raad eens, Ariix heeft het gevonden. And me, as being part of Ariix, this is over the top exciting. When you have the fountain of youth, and what Cassidy and her team showed, you can actually make people 10 years younger in 30 seconds. That's something really special. En ik als deel van Ariix zijnde, dat is gewoon geweldig dat we het fontein van jeugd, de bron van jeugd gevonden hebben, dat we mensen 10 jaar jonger in 30 seconden kunnen maken. Dat is gewoon heel erg speciaal. And luckily, they showed us some evidence because here, and I know in the Netherlands, but probably in every country, you say, hey, seeing is believing. So let me give us a little sneak previews of what we are going to do live this Saturday in Rotterdam. So Stephen, if you just want to show a brief sneak preview of the results, and remember, after one-time use, 30 seconds.
Dus laten we even bedenken, hier in Nederland, maar waarschijnlijk ook in alle andere landen, is zien is geloven. Dus laten we even een bewijs zien, een preview zien van wat dit product doet. En onthoud, dit is na 1 keer gebruik, is dit het resultaat. So I actually know this guy. He's a good friend of mine. Today he went to Vienna in Austria, and he had troubles to come into the country because they didn't believe his passport matching his face. En dit is zelfs een goede vriend van mij. Ik ken hem al heel lang. En hij reisde vandaag naar Wenen in Oostenrijk. En hij had daar problemen met zijn paspoort, want ze geloofden niet dat dat zijn paspoort was. So this is an amazing result everybody is looking for. So Stephen, just for the women on this webinar, I know there are a lot of women and they say, does it also work for women? So can you show a little sneak preview of a lady? Dus mensen vragen zich af, van, er zijn namelijk heel veel vrouwen, werkt dit ook voor vrouwen? Dus laten we even een mevrouw laten zien. I've seen this, of course, many times because we were working on it a long time, but still, it's amazing to see because your eyes won't lie. En ik heb het al een paar keer gezien, we hebben het allemaal al een paar keer gezien, maar het is nog steeds heel ongelooflijk om te zien, maar je ogen liegen niet. So, if you have a solution like this in your hands, and people get results like this, and the results are coming back, people will use it time after time after time, which means in Ariix, if you market this product, you can be paid week after week after week by bringing this product to the marketplace. En als je dus bedenkt, dit is een product dat gebruik je over en over en over opnieuw. Dus dit is een product wat je de markt in kunt brengen, waar je dus keer op keer geld op kan verdienen. Think about this. I think, of course, I don't know which age this month I will be 48, so I definitely need this. But let's say from a certain age till up, everybody wants to have this. Dus ik word deze maand alweer 48, maar laten we zeggen van een bepaalde leeftijd en omhoog wil iedereen dit product hebben. And the beauty is, it's actually, the real beauty is, we have now a solution from the outside in, but we also already have solutions from the inside out. So we have the total package. Het geweldige is, we hebben dus nou een oplossing die van buitenaf naar binnen werkt, maar het absoluut geweldige is dat we ook al voorheen de oplossing hadden om van binnen naar buiten te werken. And it's a holistic thing. I believe that it's not 1 and 1 is 2. So from the inside out, outside in, 1 and 1 will be 3. En ik geloof er niet in, dus een holistisch iets. Ik geloof er niet in dat 1 en 1 is 2. Ik geloof dat van buiten naar binnen werken en van binnen naar buiten, dat 1 en 1 is 3. This will also resonate in your business. When you have a great solution which is demonstrable from the outside, people will also start looking for our solutions from the inside, which will triple your business in volume. En het geweldige is, dit is dus een oplossing die van buiten werkt en dat zien mensen dus. Dus mensen zullen dan kijken van wat dat doet en we zullen dan ook naar de oplossingen willen kijken die we hebben voor het van binnenuit werken. En dat zal dus jullie business verdriedubbelen. To be successful, for the average person, you need a highly demonstrable product, which works super fast, and this is the one. Voor de gemiddelde persoon heb je een product nodig wat heel goed en makkelijk te demonstreren is. In een hele korte tijd. En dit is dat product. This will be one of the greatest entry doors into the brands of all the brands of Ariix. So they will start and you will get them in with this solution. But believe me, once they see this solution, they've seen the results, they will automatically get more trust of this brand. And they also look at the Ariix brands we are offering. And that will boost your business even more.
En het geweldige is, dit is een geweldige entree naar onze andere merken toe. Want mensen zullen dus zien wat dit product doet en vertrouwen krijgen in dit merk en zullen dan automatisch geïnteresseerd zijn in de andere Ariix merken die we bieden. En daardoor zal jullie omzet, jullie business dus gigantisch groeien. I'm using, and I know the test persons, and they know, and they have to be silent about this, but everybody is asking them, what are you using? We want to have this. No exception. En ik heb het wel eens gebruikt en ik ken de testpersonen. En die mogen niks zeggen. Maar iedereen heeft aan hun gevraagd, wat gebruik je dat je er zo uitziet? En dat is zonder uitzondering bij allemaal het geval. So now let's look to this beautiful picture. This is the World Trade Center in Rotterdam. And we will have the biggest launch Ariix ever had at this place. En laat dus eventjes kijken naar deze mooie foto. Dit is een foto van het World Trade Center in Rotterdam. En hier zal Ariix de grootste lancering hebben die ze ooit gehad hebben in de hele wereld. And now let's look at this from a little bit proud perspective, the Netherlands. I am not aware, because I'm a citizen of this country, that the Netherlands, and it's not only regarding to Ariix, had such a big world premiere like we will have now. So normally this will take place in China or Japan or England or the United States. No. How on earth is it possible it takes place at this venue, you know, looking at the World Trade Center? That is super special. En het geweldige is, en ik ben een Nederlandse inwoner, een staatsburger, ik weet dat er in het hele tijd in Nederland waarschijnlijk niets zo groot in Nederland is gelanceerd dan dit. Meestal gebeuren dit soort dingen in China of Japan of Amerika. Maar hoe geweldig is het dat dit geweldige product, deze lijn producten, hier in dit centrum, in het World Trade Center in Rotterdam, gelanceerd worden. Dat is gewoon geweldig en waanzinnig. I'm doing this business for more than a decade, and I know chances like this won't happen that often in your lifetime. Ik werk al meer dan 10 jaar in deze business en ik weet dat deze kansen niet vaak of nauwelijks voorkomen in je leven. I saw a fantastic quote on Facebook and I stole it from Marlene, and she posted a fantastic quote, and I want to share this quote with you today. Ik heb een geweldig citaat gezien van Facebook en ik heb het van Marleen gestolen, want die had het op Facebook gedeeld, maar ik wil dit met jullie delen vandaag. She's, by the way, one of our CEO's in our team. Zij is een van de CEO's in ons team. And this will lead me to the end of this speech. You know, Mark Zuckerberg, which is the CEO, many know, of Facebook, he invited 9 years ago 5 people to discuss a business opportunity. And like in life, also only 2 people showed up and they got in. But what happened? Both became a billionaire. I won't say that people become a billionaire, but I want to make sure with this quote that if you don't show up, you're going to miss out. En dit laat dus zien, Mark Zuckerberg, dat is de CEO van Facebook, en velen van jullie kennen hem wel, die heeft 9 jaar geleden 5 mensen uitgenodigd om naar een businessmogelijkheid te luisteren. En er kwamen er maar 2 opdagen. Dus hij loopt tegen hetzelfde aan. Er kwamen maar 2 mensen opdagen. Maar nu zijn die 2 mensen billionaires. En dat wil niet zeggen dat iedereen een biljonair zal worden, maar dat wil wel zeggen dat als je niet komt opdagen, dat je die kansen misloopt. And like he said in the second quote, nothing is more expensive than a closed mind and a missed opportunity. And thinking about it for too long can cost you a whole lot of money and time. Taking action now can earn you a whole lot. It's your choice, your life. It's up to you to make a decision today. En het tweede citaat wat Mark Zuckerberg gaf, was dat niets duurder is dan een gesloten verstand. En een gemiste kans. Erover, en dan tussen aanhalingstekens, erover nadenken voor een te lange tijd kost heel veel geld en tijd. Door nu actie te nemen,
kan je heel veel verdienen. Het is jouw keuze, jouw leven. Het is aan jou om vandaag een beslissing te nemen. So this Saturday, we'll have very special guests on this event. And one of the most foremost guests are for Dr. Fred Cooper and Deanna Latson. Dus deze zaterdag zullen we een geweldig evenement hebben. En een paar van de voornaamste sprekers zullen zijn Dr. Fred Cooper en Deanna Latson. Which are, maybe many as you know, are two of the founders of this beautiful company. En zoals velen van jullie weten zijn dit twee van de oprichters van dit geweldige bedrijf. So you can learn from the source. Dus jullie kunnen van de bron leren. You also learn 5 points which you can be even more proud of Ariix, and which with those 5 points you can get everybody interested in your business opportunity. Jullie zullen daar ook over 5 punten horen. En die 5 punten die jullie zullen leren, zullen jullie nog trotser maken op Ariix. En die zullen ervoor zorgen dat iedereen geïnteresseerd zal zijn om te horen wat jullie mogelijkheid is voor een business. You will get a step-by-step instructions, very easy to do for everybody, how you can make this a success for you. Jullie zullen stap voor stap leren en instructies krijgen hoe jullie dit een succes voor jullie kunnen maken. You will see two launches of 2 new brands. One of them is already known, which is called Prime. And one of them is still a secret, which is our skincare. So 2 launches. And don't forget, Prime is also very exciting. Jullie zullen de lancering zien van 2 nieuwe lijnen. Eentje daarvan is al bekend, dat is Prime. En de andere is dat geheim, en dat is de huidverzorging. Maar vergeet niet dat zelfs Prime een geweldige lijn is. You will also see special packs, special offerings, event only, for people who personally attend the event. So if you don't come, you will miss those special deals. Jullie zullen ook speciale pakketten, speciale deals zien, die alleen zijn voor mensen die persoonlijk aanwezig zijn op het evenement. Dus als jullie niet aanwezig zijn, zullen jullie die deals mislopen. Because you will get a special tag on your wrist. And with this tag, this is the only way you will get an opportunity to order the skincare that day. If you show up and show this tag. Jullie zullen een bandje om uw pols krijgen. En dat is de enige manier waarop jullie deze nieuwe producten kunnen voorbestellen. Dat is met dit bandje en alleen met dit bandje. And to be sure, so that you look at this, there's no time here. The doors will open at 9 and we will start at 9:30. En de tijd staat even hier niet aangegeven, maar dat jullie er zeker weten wanneer jullie moeten zijn. De deuren gaan om 9 uur open. So, to give you a small tip is, we made special guest tickets, which are, by the way, selling really, really well. And they are probably bought by smart people, because let me give you a good tip to start your business really well. Bring 4 guests to this event. Don't come alone. En een tip, we hebben ook gastenkaartjes en trouwens die verkopen zeer, zeer goed. En die zijn ook beschikbaar. En er zijn er al heel veel verkocht. En ik weet dat de mensen die ze gekocht hebben hele slimme mensen zijn. Want je moet er gewoon voor zorgen dat iedereen 4 gasten meeneemt. Kom absoluut niet alleen. If you bring those 4 guests and you watch our Complan video, The Power of 4, you will understand why I'm saying to you, bring 4 people or more. Wanneer jullie die 4 gasten meenemen en jullie zullen de video bekijken, The Power of 4, dan zullen jullie begrijpen waarom dit zo belangrijk is. And what a great day that Dr. Fred Cooper, Deanna Latson and all the other guests and the founders are doing the work for you while you're sitting in your chair. En wat een geweldige dag dat Dr. Fred Cooper en Deanna komen samen met de andere gasten en sprekers en de founders en het werk voor jullie doen, terwijl jullie gewoon lekker in jullie stoel zitten.
So, and also what a great day to end with a dinner, which is included in your ticket price. And you're spending the time in the World Trade Center in Rotterdam, which is, Rotterdam, by the way, is the cultural main city now of Europe for this year. En wat een geweldige kans ook dat jullie daar samen met z'n allen kunnen gaan eten. Wat trouwens inclusief de prijs is van jullie kaartje. Dat we samen in het World Trade Center tijd kunnen besteden. Wat trouwens, het Rotterdam is het cultuurcentrum van Europa dit jaar. So, if you didn't order your tickets yet, and you were still thinking about it, I hope with this webinar and all the 3 webinars we did before, you go to this link, which is in yellow, 10jaarjonger.eventbrite.nl, and order your tickets for yourself, for your team, and for your guests, and for your prospects. And do it today, before they run out. Dus mochten jullie nog geen kaartje hebben besteld, en zeker nou deze webinar gehad hebben, en de 3 webinars die we hiervoor gehad hebben, bestel dan alsjeblieft vandaag je kaartjes. Ga naar deze link hier in het geel, 10jaarjonger.eventbrite.nl. Bestel daar je kaartjes voor jezelf, voor je team en voor je gasten, voordat ze op zijn. So this concludes how to make, market this beautiful event and let it work for you. I hope to see you all there. Stephen will now introduce the next guest. At the end, I want to come a little bit back. I have a little surprise also for you to give away. And Stephen, please introduce our next guest. En dit is dan het einde van mijn deel over hoe we dit event kunnen marketen. Ik wil dan ook eventjes jullie bedanken voor het zijn hier. En dan willen we het volgende spreker uitnodigen. Hierna zal ik nog een klein dingetje met jullie delen. Ik heb een verrassing voor jullie. Maar als eerste onze volgende gast. And I will introduce her. This is the person that's behind it all. Who's been working her behind off with Deanna, and who's been spending lots and lots and lots of time preparing for this event. Her name is Cassidy Barsdorf. She is the brand manager for the new skincare brand that's coming up. I just want to thank her in advance for spending all this time with us in the past 4 weeks and spending all the work and time that she's put into preparing this for this wonderful pre-launch and soon to come full launch worldwide. Thank you so much for being here, Cassidy. Let me translate real quick. Ik wil aan jullie introduceren de dame die hier allemaal achter zit, samen met Diana, keihard gewerkt heeft om dit voor te bereiden voor dit event. Ik wil haar ook van tevoren bedanken voor alle tijd die ze erin gestoken heeft om de afgelopen 4 weken bij ons te zijn op de webinars. En al het werk wat ze erin gestoken heeft om voor te bereiden voor deze pre-launch die er nu aankomt. Deze unieke kans. En daarnaast de launch in de rest van de wereld. Cassidy Barsdorf is nu met ons. En de tijd is aan haar. Thank you, Cassidy. Okay, Stephen, thank you so much for that lovely introduction. And thank you, John, for sharing with us a little bit more about how important this brand is going to be for all of your businesses. Bedankt voor deze geweldige introductie. En bedankt, John, voor het delen met hoe belangrijk deze kans is voor de toekomst van al jullie businesses. So I am here right now to just reiterate how important it is for you to attend the Drive event and to tell you a little bit more about the cool things that you'll get to participate if you attend in person, and also to tell you about a really cool contest we're planning on holding the day of the event. Dus ik ben hier om te herhalen hoe belangrijk het is dat jullie naar het Drive event komen en deze kans niet missen. En ik wil je ook een beetje vertellen over de geweldige dingen die jullie kunnen verwachten en een leuke wedstrijd die we zullen hebben op de dag van het event. So now that you've participated in this webinar series and have learned a little bit more about the incredible brand that Ariix is about to launch, you of all people understand the importance of attending the event on Saturday. As you've seen, the results of our skincare line are truly phenomenal. Nu dat jullie de afgelopen webinars hebben bijgewoond en de resultaten hebben gezien, zien jullie dus hoe belangrijk het is om daar te zijn en wat een geweldig product het is en de resultaten die het levert.
So I want to reiterate, just as John said earlier, that those who attend the Drive event will have the opportunity to learn more about the specific products in this line. We've been very vague up until now, but all of the detailed information will be revealed at the launch, how they work, how they stand out from the competition, and why they are extremely safe for your skin. Dus we hebben nou de afgelopen keer hebben we het erover gehad. En we hebben wat vaag moeten zijn over een aantal details. Omdat dit nog een voorafje is. Maar op het event zullen jullie precies leren wat het is, hoe het heet, hoe het uitsteekt boven de concurrentie. En waarom het zo'n geweldig product is. So not only will you have the opportunity for education on skincare and its products that it entails, but more importantly, you will have the exclusive opportunity to pre-order skincare. Dus niet alleen zullen jullie de kans hebben om te leren over deze producten en wat ze doen, maar daarnaast zullen jullie ook de exclusieve kans hebben om de eerste mensen te zijn om de voorbestellingen te plaatsen voor dit product. Okay, so what this means for you is that you will be able to receive your skincare products at least 4 weeks before the rest of Europe. But this is only for the people that attend in person and place pre-orders at the event. Wat het dus betekent, is dat jullie als gasten van het event de mensen zullen zijn die als allereerste en minstens 4 weken voor de rest van Europa jullie huidverzorgingsproducten zullen kunnen ontvangen. Maar alleen voor de mensen die op het event zijn en op het event hun voorbestelling plaatsen. And additionally, just as John said, this event is incredibly important for you to bring your 4 people to, bring guests and prospects to, because for those of you who attend the Rotterdam Drive event in person, we'll be holding a contest for personal enrollment volume at the event. En daarnaast is het heel belangrijk, zoals John zei, dat jullie je 4 mensen meenemen en gasten meenemen daar naartoe. Omdat we niet alleen naast het voorbestellen, maar ook een wedstrijd zullen houden die te maken heeft en gaat om het volume van de inschrijvingen die jullie doen. So for the individual who enrolls the highest number of new reps at the event, we'll be giving away an entire spa day for both you and a companion. Dus voor de mensen die op het event het meeste volume, dus de meeste mensen inschrijven, zullen een hele spa, een verzorgingsdag, excuses als ik niet het juiste woord gebruik, maar u wordt gepamperd, zult u verdienen voor uzelf en een gast. So this is a really cool opportunity because I'm sure a lot of you were already planning on bringing guests and prospects to the event. So this is just a way to reward you for your efforts. Dus ik weet dat jullie al lang van plan waren om gasten mee te nemen naar het event. Maar dit is een leuke wedstrijd om jullie te kunnen belonen voor jullie harde werk. So this contest will only be available to those who attend the event in person, who are physically there, and whose orders are actually processed at the event. Dus deze wedstrijd geldt alleen voor de mensen die fysiek aanwezig zijn op het evenement en daar hun bestellingen plaatsen. Okay, so hopefully between myself and John and Steven, we have convinced you how important for you as a representative and for your business it is going to be to attend this event in person. Not only will you get to understand more about this new brand and the products that it entails, but you will have the opportunity to be rewarded for bringing people and enrolling and get the exclusive opportunity to pre-order skincare. You'll have it 4 weeks before anyone else in Europe. Dus ik hoop dat nu tussen John en Steven en mijzelf, dat jullie overtuigd zijn van hoe belangrijk het is dat jullie erbij zijn op dit evenement. En wat een geweldige kans het is om jullie business te laten groeien. En dat jullie dus de kans hebben om als allereerste in de hele wereld en 4 weken voor de rest jullie producten te kunnen krijgen, te kunnen bestellen. Okay, you guys, so that's all I wanted to share with you today. Again, make sure you're bringing guests to Drive and make sure you're going and purchasing your tickets so that
you and the people around you can see what Ariix is all about, and your efforts will definitely be rewarded. Dus hartelijk bedankt allemaal voor jullie aanwezigheid. En ik weet zeker dat jullie hartstikke veel plezier daar zullen hebben. En dat jullie beloond zullen worden voor jullie harde werk en voor de mensen die jullie meenemen naar dit event. Thank you so much, Cassidy. We genuinely really appreciate all the work that you've put in for us and the time that you spent with us in helping us prepare for the most awesome event Europe has ever seen. So I'm very excited that you're with us and that we get to have the opportunity to launch this. Dankjewel Cassidy. Bedankt voor de tijd die je met ons doorgebracht hebt en voor al het werk wat je erin gestoken hebt in het voorbereiden hiervoor. En zeker de voorbereidingen om dit het allerbeste, het onwijs gave event, het beste event wat we ooit in Europa gehad hebben, om dat neer te kunnen zetten. Bedankt voor al je hulp en we kijken eruit om zaterdag mee te maken. Oké, dan zoals beloofd geef ik de tijd nog even terug aan John, want die had nog een leuk nieuwtje voor jullie om met jullie te delen. En dan zullen we John laten afsluiten. So as promised, I will pass the time over to John real quick because he had one more bit of news for us, and I will let him close this meeting. Thank you so much. So Cassidy, also thank you so much for all the time you put in. And, I just want to finish up with a couple of minutes. Many people know already, we will doing a special secret training on Sunday. This is outside the event, but there are many international guests coming from Norway, Sweden, England, Hungary, flying in people from Spain, Italy, and so on. And because those people are coming, we took the opportunity with certain teams to do a special extra training to go a little bit more in depth of what you all have seen at the event, because probably you will be shocked that day on Saturday and your mind will be full of all things. So I made a special training on Sunday. The thing is, we did it first for free, but now we don't know how big it will be. We rented a room in the World Trade Center. You can actually order those tickets at 10 year younger at eventbrite.nl. I just added them right now. The tickets are only €10. We made a little price for it, so we know for sure that if people start ordering tickets, they really show up. Otherwise, we don't know how big the room needs to be for renting there. Very expensive place, by the way, World Trade Center. So they are €10. There are only 55 spots left for this place. So if you want to attend this training, I want to give you the opportunity to do so. Go to this link, order your special training tickets. So you can say later to me, hey, John, I didn't know about this special training. I'm there for everybody. Everybody is invited. It's for you. It's a secret. Nobody knows, but for you, it's no secret anymore. Sunday, 10 to 12, special training. If you want to attend it, go to this link, 10 years younger, .eventbrite.nl, and get your tickets there so we know how many people will show up and we have the perfect spot and venue for you to give the special training. So that was it. I'm super excited. Thank you so much for attending those 4 webinars. I hope you're well prepared and see you all there in just 5 days from now. First guests already flying in 2 days from now. So for us, the event is already starting in 2 days, and we will have a blast till Sunday night. So thank you so much, Stephen, for also putting all your energy in. Thank you, John. I'm going to try and remember everything that you said there. Just to add to the link, I know John said 10 years younger. Just make sure you spell it in Dutch, that you get to the right page. Just copy it off the screen here. I'll leave it up here for the next second while I close and translate for everybody in the Netherlands. So copy that link, order your tickets for that. Thank you, John. Dus nog één nieuwtje wat ik met jullie wil delen is bedankt trouwens Cassidy voor al het harde werk en voor alles wat je voor ons gedaan hebt en iedereen die meegedaan heeft en hierbij is geweest. Ik kijk uit naar het event op zaterdag. We hebben een geweldige kans die we op zaterdag hebben, maar voor iedereen heb ik nog een extra training sessie voorbereid. Dat doen we de zondag op 11 oktober, de dag daarna, van 10 tot 12. Klopt dat, John? Correct.
10 tot 12 uur op zondag, ook in het World Trade Center. We hebben daar een zaal gereserveerd. We wilden dat eerst gratis doen, maar er kwam zoveel belangstelling dat we daar moesten uitbreiden. Dus we hebben de kaartjes voor €10 neergezet. Die staan ook hier op 10jaarjonger.eventbrite.nl. En die kaartjes, als jullie dan een kaartje voor €10 bestellen, dan weten we tenminste dat jullie absoluut gaan komen. En dan weten we ook dat we genoeg mensen, of genoeg ruimte hebben voor alle mensen die willen komen. Dus sla deze link even op, schrijf hem even op. 10jaarjonger.eventbrite.nl. Gebruik hem voor zondag, gebruik hem voor jullie kaartjes voor zaterdag ook. En ik weet dat het nog wel eens kan gebeuren dat je gechoqueerd en verrast bent op zaterdag. En dan gaan we het dus op zondag hebben over wat jullie allemaal meegenomen hebben van het event en hoe jullie dit kunnen gebruiken om jullie business te laten groeien. Dank jullie allemaal voor jullie aanwezigheid. Namens John, namens mijzelf, namens het hele team op het hoofdkantoor. Ik vond het geweldig om deze afgelopen 4 weken wat leuke nieuwtjes met jullie te kunnen delen. En wat spannende dingen en enthousiasme te kunnen zien in de groep. Ik kijk echt naar uit naar het allergaafste event wat we ooit hebben neergezet in Europa. En de meest geweldige launch die Ariix ooit gezien heeft hier in het kikkerlandje Nederland. En het wordt gewoon hartstikke gaaf. Jullie moeten er gewoon allemaal zijn. Ik zie jullie allemaal op zaterdag. Thank you everybody for being here. On behalf of John, Cassidy, myself, and the entire team in the corporate office, I want to thank you for spending time with us the last 4 weeks. I expect to see you all there on Saturday. It is going to be absolutely the most awesome event Ariix has ever put on in Europe, and all of that here in the little country, the Netherlands, and we're going to have the most spectacular launch Ariix has ever seen. So everybody be there. Remember this link here because I'm going to close this here in a second, and I expect to see every single one of you and your guests on Saturday. Thank you so much.